Facebook ondergaat een heuse transformatie, zo kondigde Mark Zuckerberg onlangs aan, het sociale. 16 op 43.474 wil je altijd en overal als eerste op de hoogte zijn van het laatste nieuws op Soccer News download. 14 voor 4 middags 40 de kans is groot dat we komende zomer meerdere eredivisiespelers op het WK in Rusland zien spelen. 8 voor 11 28 FC Groningen en Gerard Kemkers gaan uit elkaar, beide partijen hebben een verschil van inzicht over. Over half 11 25 de kans is groot dat Memphis Depay komende zomer vertrekt bij Olympique Lyon. De vleugelaanvaller 2 voor half 11 86 Danny Blind keert als lid van de Raad van Commissarissen, RVC, terug bij Ajax, zijn aanstelling als 16 over 10 19 Wim Rip, de videoanalist van PSV, werkt keihard aan zijn herstel. Hij kreeg in december tijdens het 4 over 10 0 Pierre-Emerick Aubameyang vertrok in de afgelopen wintertransferperiode van Borussia Dortmund naar 13 voor 10 40 Brad Jones is natuurlijk al behoorlijk op leeftijd, maar het lijkt erop dat hij zich op mag maken. 1 over half 10 12 PSV heeft nog altijd 7 punten voorsprong op de nummer 2 van de Eredivisie Ajax en er is dus 9 voor half 10 67 Manchester City heeft de volgende ronde van de Champions League bereikt en stevend af op het 12 over 9 326 Een paar maanden geleden werd oefenmeester Marcel Keizer bij Ajax vervangen door Erik ten Hag, maar 9 uur 50 Younes Mokhtar is aan het einde van het lopende seizoen transfervrij en kan dus gratis en voor 12 voor 59 Justin Kluivert presteert in het hier en nu misschien iets wat wisselvallig, maar eerder dit seizoen. 2 over half 9 342 Everton betaalde in de zomer liefst 27 miljoen euro aan Ajax om aan de slag te mogen gaan met Davy. 19 over 8 77 aan het begin van het huidige voetbalseizoen leek het erop dat Kenneth Vermeer en Brad Jones uit 12 over 834 Ajax buitenspeler Amin Younes blijft de gemoederen bezighouden. Afgelopen zondag weigerde hij in te 3 over 8 463 na afloop van de 1-2 nederlaag tegen Sevilla en dus de uitschakeling in de Champions League kreeg. 23 op 44.279 Het bereiken van de Champions League wordt voor Nederlandse clubs steeds moeilijker. Dat weet ook 23 op 34.137 Shakhtar Donetsk werd vanavond in Rome uitgeschakeld door een 1-0 nederlaag in de slotfase kreeg. 23 op 22.193 woensdagavond staat de volgende kraker in de Champions League alweer op het programma, want FC 23 op 11.101 de uitschakeling van Manchester United door Sevilla zojuist is met gejuich ontvangen in de 22 op 44.415 als Roma is erin geslaagd om de kwartfinale van de Champions League te bereiken. Het moest van ver, 10 over half 11 s'avonds 48 het seizoen van Manchester United zit erop, in de Premier League is stadsgenoot City oppermachtig. 22 op 37.119 het doek is gevallen voor Manchester United. Invaller Wissam Ben Yedder heeft alweer gescoord en 5 voor half 11 s'avonds 0 Feyenoord en Stadion Feyenoord hebben stellig gereageerd op berichten dat er lint afgegaan zou. 5 voor half 11 s'avonds 66 Wissam Ben Yedder stond nog koud in het veld, maar heeft nu al zijn doelpunt te pakken. De Franse 8 voor half 11 s'avonds 20 bij Ajax werd hij verguisd en uiteindelijk weggehoond, daarom tekende Nicolai Boylussen uiteindelijk. 13 over 10 s'avonds 56 in januari jongstleden werd Peter Houtman getroffen door een hartinfarct, maar afgelopen weekend 1 over 10 s'avonds 0 bij zowel het duel tussen Manchester en Sevilla als bij AS Roma tegen Shakhtar Donetsk stond dit na. 1 voor 10 s'avonds 0 de kleiner dan span groter dan e verwachtingen liggen straks op het WK bijzonder hoog voor onze buren uit. 11 voor 10 s'avonds 48 vanmiddag werd bekend dat Jurgen Streppel na dit seizoen vertrekt bij SC Heerenveen, zijn contract 21 op 35.137.